WK is begonnen. Had jij verwacht dat Nederland zo ver zou komen? Nee, ik zou liegen als het wel zo zou zijn dat ik er dacht. Maar uiteindelijk, ja, je mag er alleen maar trots op zijn wat die jongens allemaal doen. Dat ze de eerste ronde zouden halen. Nou ja, daar had ik hopelijk nog wel een klein beetje hoop op. Maar uiteindelijk, ja, dat ze zo ver zouden komen, ja, dat is niet te geloven. Ja, wanneer krijgen we dan eens een keer die EK of WK of die voetbalplaat in het algemeen van Pierre? Nou ja, het zou leuk wezen. Ik heb ooit eens een nummer gemaakt over de Holland. En dat deed ik vooral omdat mijn kinderen waren er heel erg mee bezig. En mijn zoon ontwierp toen de hoes voor mij. Maar uiteindelijk, ja, deze tijd het kan ook heel kort wezen. Als je naar één wedstrijd uitlegt, dan is die single over. En maatschappijen willen daar nou net niet in investeren. En dan blijft er toch een hoop geld als je dat zelf zou moeten doen. Ja, ik denk jongens, wie niet onder contract staan, wie het zelf uit eigen zak moeten trekken, dan is het echt een boel geld. Ja, tenminste, ik vind het een boel geld. En anderen zeggen misschien, hey, 1000, 2000 of 3000 euro is niks. Ik vind het veel geld. Maar ja, iedereen moet er hard voor werken. Maar ja, uiteindelijk, als het dan een hobby is, dan is het ook niet zo erg als het wat kost.